Hallo, Gary. Hallo, Rudi. Jenny, schöne Joe. Wel, vi kuper tima. Bij Unja auch son schönes Joey. Schia. Shia. Shia uien aan een boksen. Uien is zo'n brachkist. Schia een kindjach gewil uit de laden en nie. Shia skahen. Han tyske tuchtjem. Schia skalenen son het kummeltjedem. Shia. E vier agus e vier. Shia gensien bria. Schia. Shia. Schia. Schia spoenjeteren let bezig en lie. Shia. Shia shara. E giche junior. Schia skahen, hoe is de vallen? Skahen a chainel chor. Koem ver is boiche haun. Mische? Oh, halla. Haha! Schia lichtertje die al gaan vast. Ach, berigast, ha stampetje je. Een ja, drie keer koik shia. Ganne foslio. Cheery. Shia. Voor Shinrum. Oh, Sheva ma.